is dat eerst een sneer. Wauw. En dan er een kraak, denk erop. Ja, doe maar gas, want Ja. het waait van achteren in. Ga ik zie niet wat? Kom maar. Ja. Oh, wie de kont. Oh nee. Maar wie de kont. Goeiemorgen, een naaie. Yes. Maar is dat eerst een sneer? Sneer? Een naaie vlog en wie had je het sneer? Hij had al de hele morgen en nacht de waan geweest op de struien. Als een echt nog een plakje scoren, dat hoef je nog net. Die is helemaal net zo vol. Plakje. Hartstikke een plakje. Oh, tuut op. Plakje. Nou, Nee, sorry, ik heb een plak. wat heet ik een plakje? Oh, je hem doet mama. Hetzelfde. Hetzelfde. Zelfde. Dus dan kun je nu een sneerbordje. Oh, stuurt hem op. Oh. Oh. Yes. Sneer. Nee. Sneer. Op het wetter is ijs en dit is sneer. Nou ja, het is dus mooi waar. En de man had het smoordruk met struien en waarschijnlijk wat familie dus ik schouwen. Ja, dat is kleerschat. Ja. Misschien, nou ja, je net. Jullie outline mee zijn, hè? Ja. Dus, nou, ik beleef het wel. Zaken die is heel stapvoets naar je squallet fietst. Die vond het echt super mooi. Die had ervoor zin, die zei, oh ik hoop je zat te lezen bloot. En dan van die Bartje, dat hoop je gek. En dan was dan vaak op squallen, maar ik word vaker moeten Bartje, hè. Dat er echt sneeuw waait. Dus leuk. Echt winterwaar. Nou, jongens, ik zou zeggen, via het net te abonneren en ik neem je mute. Weg mij. Vrijvlag. En naar je vloggen, waar gost het YouTube gaan? Yes. Oeh, yes. En sneeuw, denk ik. Ja? Oh, dat vallen camera. Wauw. Assa. Doei. Lekker. Het poppenhoes een bordje. Door de poppies. Koesen? Koesen. Hi Jiske. Hoe is het met die? Staan ik heel lekker in een sneeuwbordje. Hey. Is dat wel leuk toch? Lekker sneeuwbal vangen. Hey? Vriend. Klinkklokjes. Oh. Wel een beetje Christus al west toch? Wie is toch klinkklokje ontjong? Wat zei ze toen? Deze haar. Is dat die haar? Ja. Is dat van mij? Ben hier een meisje. Kist die poppenhoes wel eens in letter heeft. Ja. Koffie? Wat was daar? Koffie. Oh, koffie. Oh, pak hem op. Aanpak Jeske. Maar is dat popje van de groep pak je heel lauw, pak Jeske. Achter die. Wat ben je? Ja. Nou, die pakt er eens wel. Maar popjes vind ik wel leuk, denk ik. Sneeuw. Zullen we de skibroek aan? Ja. Doe de skibroek aan, joh. Zo. Ja. Mijn pak die skispul. Jee. Maar met de kleur van, doe ik? Maak je deze bij haar? Nou, dat is nou net zo handig in de sneeuw. Ik ga nou In de tas. in de tas. Nou, mijn shit zou wel uit. Jammer. Lees pop maar even down. Zullen we de skibroek aan? Lekker warm, joh. Ja. Ja. Kom nou jas op. En jas aan en snowboots en een muts en een sjaal. Nou, we zijn de kleervraag. Oh, eerder maar station op een trampoline. Super volle sneeuw. Zo volle sneeuw. Oh. Nou nog mokkers al. Oh, was de mot gezongen? Ja, tuurlijk. Schat. Hij zal even een aanmerking van die ziekje. Heel koud. Ja, sneeuw is heel koud, hè? Met nog een beetje aan die? Nee, zelf wel. Oh, dat is een beetje 4 voet, dacht ik. Wilco. Je naam er jou? Oh, ik ga nog wel een bakje van Jiske. Pak ik die wel in. Tja, hier kan ik wel wat in. Nog een beetje? De hele vierkens.
Ja, Heel vol. heel vol hè? Oh. Oh, we zien hoe groot de sneeuwbal hij had. Kijk eens. Gosje, hij maakt een sneeuwpop. Een sneeuwpopke. Oh. Ah, een popke. Kijk eens. Pak hem maar vast. Pak hem maar vast. Pak hem maar vast, schat. Ja. Oh, ja. Jeske denkt dat het zijn brokjes binnen, hé. Lekker, Jes? Jeske, toilet heel nog even. Jeske los. Doe maar heel nog. Oh, Jukko. Wow, die is groot. En dan het erin kraakt, denk ik erop. Wat doet hij? Oh, raar. Wat sneeuw, hè? Dit is mooi. Zo mooi was het lezen, bloot, joh. Ik heb vanmiddag ook mooi badje. Tja, zo'n struis zit alweer klaar. Maar waar ik al die skoos ervan aan denk. Ja, het is wat papperig, maar ja, je lijkt ook voor het zout, hè? Ja, dus dat scheelt echt, Berno. Dus je de golfkaart er is. Dan gaan we even naar de theater, een beestje even aan. En we zitten bij Beppek sneeuw uit, hè? Zullen er bij Beppek sneeuw is, hè? Nou, een beetje pap. Zo, een beetje pap sneeuw. Hallo? Moest ik mij rieden? Ja, doe maar gas, want Ja. het waait van achteren in. Ja, wie moet de sneeuw van bier rieden? Tja, trekker onder de sneeuw. Oh, wat een mooie brood hebben we hier. Wat een shit. Dit is vet. Lijkt wel een Eskimootje, hé. Ja. Ja, het is ook een beetje koud. Ik hoop van midden een beetje dat het seksje wat erbij komt, het zo mooi werden. Streuer. Yes! Beppe had ik sneeuw, hé. Zet hem maar op de bestrating, dan krijg ik geen smarrige potjes. Oh, dat is wel een goed idee, ja. Tuut, tuut, tuut. Ja, we hebben een bak koffie aan, een beest nemen we aan. En daarna is er misschien weer een boetenbadje hier, maar het is wel een beetje fris nog. Oh, ik wil hem nog wel even chillen, hè. Dus ben je druk dwaan mij. Tja. Wc-hakken. Dames. Fjouwer. En dan hier, het is wat juster misschien, hè. Hier voor 3 uur noirs aan de wc. Hier koeling. Voor drinken en zo. En dan de fiesta. Oh, wat vies waren eigenlijk nou. Hier opslag. Dus als we dan een evenement hadden, is dat al je krijgt wat makkelijker voor dat soort dingen. Ik ga naar binnen, het is koud. Check in home. Ja jongens, het wordt nog toch wel heel vies. Ik hoop al dat het vanmiddag wat... ze had vanmiddag nog weer hoe sneeuw. Dat het dan wat droeger is en wat meer lezen blijft. We hebben ook gelukkig wel in op iedereen passen, want het is nou een dikke vieze bende. Bah, was schande. Nou ja, ik zal de beestjes even aan. En als dat ik thuis kom, zal ik 2 tassen klassiekje. Want morgen gaan we eerst NL Doet, hier in de theatertuin. Nou ja, maar ik weet niet hoe het komt uit waar. En de jongens gaan we naar John Lewis. John Lewis weer direct naar Rockabilly Fest. En hij had nou een optreden in Ljout. Dus daar wonen we wel heel graag in. Dat is eigenlijk een van mijn favoriete rockabilly artiesten van dit moment. En de mensen gaan uit van huis. Ildo gaat sliepen bij tante Femke voor het eerst. Maar dan moet er van alles maar een bedje en een tafelstoel en extra kleren en al dat soort dingen. En Sake die zou bij Jara sliepen. Dus dat maakt al hier even klaar. Ik hoef dat morgen net met te doen. Maar de band heeft er wel heel veel zin in. Dus dat geven we dan. Ik zal eerst even deze poppies wat ik heb. Hast u toevallig zin in wat? Hey. Ja? Oh, je steekt een vieze bende. Ik zal even de beestjes zien en dan haast op naar hoes en speelklassiekje. Hoi. Goeiedag, hem. Wat waren het, jongens? Net best wel. Ga ik zin in wat? Van mij wel. Ja. A few moments later. Lekker eten. En morgen. Doei. Schatbekjes. Ja, op naar huis. Tassenklassiekje. Ga deur. Oeh, wie er komt. Oh nee. Maar wie er komt. Oepsie. Nou, ik moest toch eens een keer in de broek, want wat hier we krijgt gewoon. Koffie over de broek? Ja, hier is met mijn koffie omlutsen, hè? Oepsie. Nou, maakt me echt... Ik ga weer de kont. Bah, getsie daddy.
Getsie daddy, maar toen maar even met me op schutten, hè? Zullen we dat? En weer de kant. Ja, met wat er weer te komt. Verdikke. En wie het? Ja jongen, nog een beetje vieze sneeuw, hè? Vanmiddag hadden ze toch mooie sneeuw, dat hoop je we dan maar. Hè? Tja, wie is dat? Ja, maar zie hoe vieze blabze. Bah. Eerst maar even lekker in de hoesbadje. Kun je wel met de klaai of zo, is dat leuk? Ja. En dan zie ik met mijn tas en klekers toe met de klaai. Was het nou op een slieder? Ik hier de slieder in opzag, maar dat was er natuurlijk voort op. Maar we hebben een rondje er wel? Ja. Oké. Oh, net vallen. Goed bij het harden. Wee! Oh, lekker door de drek sneeuw. Wee! Leuk? Ook een goed paardje, hè? Wee! Het was wel gelukkig, hè? Gleed het wel heel mooi. Wee! Oh nee, net werd die salve. Was een beachshop, hè? Dat mij ook. Zelfbal. Ja, dat mij wel, maar net was ze vol als lessen graag. Oké. Oké. Zie, hier zit wel wat. Dus met de vinger keren. Pak hem, pak hem. Onder de neus. Zou het wel genoeg, ja? Zo. Maar hem maar ook roemje. Hier, daar en daar en daar. Is dat wel? Ah. Zo. Piep. Oh, ze de salve aan helemaal op. Je stek nog een beetje. Kist op die wijntjes nog een beetje erbij? Kist u dat? Of op een vaarhollen ken ik. Zie je zo, hoe zit het met de salve? Wauw. Zo. Nou, ik zal eerst even een oren broek onderaan. Vestje. En dan zet ik de tassen van de banklist. Nou, een keer de broek om. 2 tassen. In je verzaken, want die gaat naar tante Afina een jaar en zo. En in je vereeldag, want die gaat naar tante Femke. Och, dan was het dikke snot. We zijn niet snot voor het helden. Het is de eerste keer dat Ilda daar sliepen gaat. Nou, en ik weet zeker dat het goed komt, ja, want tante Femke had alle tijd en alle geduld. En die jongens hadden er super volle zin in, maar ja, het is voor haar wel iets nice. Dus het zit nou echt in zo'n fase van, spannend. Dat hindert niks. 2 setjes kleren, pyjama, sleepzak, ondergoed, pampers. Misschien met Ilda dit nog even mee gaan. Die is voor zaken. Die. Ja, tante Femke. Ik is met Timo en Renzo watje. Maar zal je leuk boatters goed meenemen? Dat was mooi vies. Doen we dat in een tas. Misschien een pop bij mij. En knuffels. Dat stuurt maar kleer. Zullen we hem een tas voor die pakken voor boatters goed? Grutte pop ik mij? Hinder met mij. Deze jurk? Ja. En die ek? Ja. Oké. Deze wil ik met mij. Die was net mij, ja. Oké. Alles. Deze alles. Hou, we doen het hele pop. Hoe is mij? Oh. Zo, als we de pop nog meenemen, zijn de kleintjes. Kent tante Femke mooi met die met de pop. Is dat een goed idee? Die mij? Zo. Ze wil alles naar mij gaan. Nou, dat maakt maar net. Had tante Femke het hoes voor, maar dit is wel leuk. Nou, ik leer ook alles gaan. Ik ga nog even een listje maken voor Ildo en zaken. Wat ik nou nog net pakken kan, maar wat ik morgen nog even pakken mag. Doe was nou alles mij. Ja, ik zeg het. Ja. Nou, daar hebben we het nog wel even hoor. Voor alles. Alles. Ja. Ja, wat het hele poppenhoers liggen, jongens. Oh. Verder op de planning, Juwet. Nou, ik hoop je dus dat we vanmiddag wat mooier sneeuw gaan. Ik kan er bijna nog even boeten. Anders weer tot hem net. Het is nou echt gewoon vieze drek sneeuw. En ik zal vanmiddag nog even met ons mem en Ilse alvast wat tarrieringen van morgen. Want morgen hebben we NL Doet in het theatertuin. En dan moeten we vast even wat taakjes verdelen. Want er komt een ploegje meisje van zo'n 14 man. Dus dat is wel heel mooi. Al die vrijwilligers. Echt super. Maar ja, dan moet iedereen wel wat te doen. En we beginnen mooi met koffie en gebak. Oer is een jongen. Nou, dan is het gauw een kwartier van 10 uur voordat dat steeds maar klaar is. Dus ik gewoon even een gezellig beeld wezen.
Dan even 2-3 uurtjes wat dwaan. En dan hebben we soep en broodjes. Dus ja. Dus hij heeft hier nog wat klusjes boeten. Maar het hing het nou ook even wat van waar. Dus we zijn ook ons door we wat lange koffie of wat jeder de soep en broodjes. Maar wij zoen in ieder geval het chalet oproemje. En vast dat naar je gebouwtjes, zeg maar. Skimmeitje en inklaaien. De wc's en de berging, dat soort dingen. Wat zei ze, Leeuwen? Alles mij gaan. Nou, shit maar even. Dat er maar wat in. Neem maar mij. Ik kan wel een mooi poppenhoes bouwen bij Tante Femke. Dat vinden jongens misschien ook wel leuk. Doe er maar wat in. Deze regel wel lekker voor Femke. Ja, bij Tante Femke. En ik heb wel een bankje mee haar. Ja. Maar trek een keukentje mee. En poppy. Ja, met zie ik het aangekocht. Maar dan hinder ik mij. Ja. Met zie ik het aan nog even meer popjes op. Ik denk dat die ergens oors in treuren. Haast je aan even. Trek een kast mee. En een bed. En een wc en een bad. Ja. Ja. Dan zagen wij ook een nacht, toch? Hoppelhinderke. Of die naar mij. Maar dat is alles mee, dan bestaan alles kwijt. Misschien nog een tafeltje. Verbieden. En een lampje, dat is ook wel leuk. Zo, nou de rest weer in het hoesje. Zullen we dat maar? Ja. Ons hadden ze volle. Met mij de trap op staan. De trap hoeft er niet in. Die trap maar die in het huis, hé. Zo. Tadaa. Ja? Is dit hier mooi hoor. Ja, is de popje in de tas die? Ja. Shit, die nog? Shirtje voor de pop. Dan ben we wel klaar, hè? Gaan we dan alles? Ja. Oh, dit is toe sterk. Nou, zetten we die op tafel. Nemen we dat maar mee, hoor. Sneeuwvoeten. Een sneeuwscooter, ja. Nou, die kunnen we Joet wel broeken. Wie een Joet ook sneeuwboeten, hè? Ja. Ja, bij de rok, hoor. We hebben nog een bjemke voor die groene. Tadaa. Tada. Tadaa. Tada. Nou, dan mag ze maar even. Tada. Zo, al je lekker rieden. Mag ik hier een bedje lezen? Ja, deze. En deze andere kant. Oh, ja. Zo. Lekker sliepen. Lekker koers. Toetje. High five. En hekhatje. Ja. Mooi man. Nou, is toen nog maar een mooi bordje. In Met hem de auto. Nou, dat is die nou. Ik heb wel bij hier achterin. Dus doe maar even vierde bordje. Het is eigenlijk wel een beetje van grotere bandjes, maar we zien je wel een leuk verhaaltje eruit. 6 strikjes eruit. Zullen we die lezen? De bjusterbaarlijke baron. Eens even zien. Wat nou? Oh, sorry. Zie ik bovenop die hand? Ja. Wat verdikke me, dat kan net. Dat kan net. Dus even zien wat er een leuke in zit. Het hele hinder. Werd ik krijg wie, weet ik niet meer. Ik denk in Polen. We gingen de vijand op een vlecht jagen en zitten erachterom. En omdat mijn hinder zo griezelig hut koer, draafde ik hier en dan ervan. De vijand naaide uit tegen de poorten van de stad. Mijn hinder en ik konden nog krekt achterom doeken voordat de ijzeren valhikken deel kwamen. Ik wou een van mijn soldaten vregen een signaal om Bilko te komen te blazen op zijn trompet. Maar werd ik zeg, je soldaten vinden. Let staan een trompet. Logisch vanzelf, die konden me natuurlijk niet bijhouden. Ik stie alleen nog op een plein bij een fontein. Daar kon mijn hinder mooi drinken, wilst ik wachten op versterking. Het beest dronk onhuurvolle. Zat toostig hier ik hem net jeder sjoen. Vreemd wie dat net, wie hier nog eens hut draaft. Ik zeg om je heen om te zien of mijn maten er al haast omkwamen. Maar wist wat ik doe zeg? Doe riester nooit. Ja. Een heel hinder. De achterste helte van mijn trouwe kameraad, wie hielden al voet. Het lieke als wie er dwars terugsnien. Het wetter roende er aan de achterkant lieke het weer uit, of dat er aan de voorkant in kwam. Ik snapte er eerst neer van. Maar doet ik waarom hier naar de poorten, waard het niet duidelijk. Want aan de overkant van de valdoor lag de achterkant van mijn hinder. Gelukkig slagen uit de smid om beide helden onder elkaar te naaien met jonge toekjes van de laurier. De 2 helden groeiden weer onder elkaar. En wat er doen waren? Soms kan alleen nog maar zo'n wonderlijk hinder als minus. In de rin van de tiert groeiden die lauriertoekjes uit tot een soort tuinhoeske op rij van mijn hinder.
Zo koe ik op letter veel toch heerlijk in het schaat zitten. Tje, waar is de voorkant van het hinder? En waar is de achterkant? Dat is nu hè? Zo wat er midden. Ja, daar is de kont en hier is de buik. Dat is een bijzonder hinder. Met de pinguïn ik hoor. Ja? Zo, pinguïn, mooi in de hoeken. Die vlinderke. Wat zei ze te leven? Wat was toen aan haar? De lievelings. Deze? Die van Boukje? Ja. Oh, met die oor? Komt die. Ik heb al je vogeltjes, doe ik. Die is mooi. Dit is ook hoor, de mannen. Zo, lekker sleepskant. Wat nog die mannen? Waar ziekest? Moeder. Dit is ze? Of het spintje? Het spintje, denk. Stap. Maak het. Die nog een keer hoor? Maak het. Vlinter. Vlinder is je schatje. Ja? Nou, dan gaan we kussen. Mij meldt die vanmiddag weer op, ja? Lekker sliepen. Zo, die lijkt even op bed. Dan zal ik hier even wat spul opredden. Even om kant. En dan ga ik aan met mijn mem en mijn zusje vast wat Tarrie en iets van NL doet vanmorgen. En ik hier te vanmiddag gaan we lekker in de sneeuw. Maar als ik dit zo zeg, het is te triest van hun. Dus ik ben bang dat dat niks wordt. Het is net oors. Dan met zaken ben maar wat betekenen. Hier er wel heel veel zin in. Ik hoop dat ze op squallen nog even met de sneeuw moeten gaan. Maar ik ben bang dat het een joet net wordt. Helaas. Ik ga de slieden in ieder geval opzoeken. Dus mocht er nog sneeuw komen, dan kind altijd nog. Van joet zeg ik, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toemk omheen. En via het net chillen te downloaden op die tablet of telefoon. Hey, want nightjes vlog. Doei!